zin is ook niet voor niks een bijbel van mijn werk gemaakt. Ik zal zo even terugkomen. Dat klopt, dat is rond. Dat klopt met waar ik vandaan kom. Hoe is het om hier vandaag in Almelo te zijn? Ik werd liefdevol ontvangen en volgens mij hebben ze een fijne avond gehad, de bezoekers. Je was bent ooit begonnen in het drukkersvak. En waarom heb je toen gekozen voor de fotografie? Ik werkte in de avonturen, begon ik als fotograaf. En dat werd niet heel erg gewaardeerd in de drukkerij. Toen op een gegeven moment toch maar besloten om fotograaf te worden. Dus het ging nogal van de een op de andere dag. Maar zo gaan soms dingen in het leven. Geen spijt van gehad. En het is je wel gelukt om je daarin staande te houden? Tot op heden, ja. Sta ik nog fier overeind na 42 jaar. Wat vind jij daarin het meest belangrijke? Een soort opvatting. Mijn idee is dat het portret eigenlijk een cadeau zou moeten zijn voor degene die wordt geportretteerd. En er is natuurlijk niks fraaiers dan dat aan het eind van de dag er iets is wat nog de geportretteerde, nog ik aan het begin van die dag had gedacht dat het, dat er zou komen of zou ontstaan. En als de andere dat ook nog als een cadeau ervaart, dan is de missie geslaagd. Corbino noem je jezelf. Ja. Ja, hoe ben je tot die naam gekomen? Ik heb een broer die ook fotografeert, Anton. En we hebben ook een zus die fantastisch schildert overigens, Aaf. Maar de mensen, het geheugen van de mensen is slecht, dus je kunt beter je eigen brand hebben, je eigen merk. En dat werkt heel goed voor me. Heb jij nou nog dingen waarin je denkt, daar kan ik me nog steeds in verbeteren? Nou, dat zou je misschien raar vinden, maar als fotograaf word ik nog steeds iedere dag eigenlijk beter. Dat merk ik, ik word nog steeds beter. En ik film ook, zoals je misschien weet. En daar zijn eindeloos stappen en meters in te maken. En ik ben een van de weinige regisseurs in Nederland die klassieke musicvideo's maakt. En dat is bijvoorbeeld een volkomen onontgonnen terrein. Dus daar valt nog zoveel in te maken en te ontdekken. Ja, want heb jij voor die fotografie, want je was drukker en je bent dan ineens toch maar besloten om, ja, je moest ook eigenlijk wel een beetje fotograaf te worden. Ja. Ben je nou autodidact of ben je toch iemand die helemaal daarin een opleiding gevolgd heeft? Ik heb geen opleiding. Dus ik ben ook een mislukte antropoloog en nogal wat meer. Maar ik ben als filmer en als fotograaf en als schrijver, daar ben ik mezelf opgevoed, zullen we zeggen. Maar dat geldt eigenlijk, ik ben een slecht voorbeeld voor mijn kinderen. Want ik stuk bijvoorbeeld ook heel graag, ook niet voor geleerd. Timmer heel graag, ook niet voor geleerd. Ik kook al graag, ook niet voor geleerd. Dus het voorbeeld, je kunt alles vinden, alles bereiken op eigen kracht, is eigenlijk niet zo'n goed voorbeeld. Ja, je hebt een soort bijbel gemaakt. Is dat uit religieuze overwegingen of waar komt dat vandaan? Die bijbel heb ik gemaakt omdat ik inderdaad meer dan zomaar een domineeszoon ben. Ik ben ook echt opgegroeid in de studeerkamer van mijn vader. Ik had een hele goede band met mijn vader en ik vond hem ook altijd heel inspirerend. En ik ben weliswaar niet wat men noemt religieus, maar ik vind bijvoorbeeld de 10 geboden als richtsnoer heel erg handig in het leven. En ik geloof dat ik in de dagelijkse praktijk eigenlijk mij volkomen als een christen gedraag. Dus in die zin klopt dat.